Hey, hoi! Wat leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Mag je me niet kennen? Mijn naam is Jorik en ik maak op dit kanaal video's in de thema's huishoudelijk, mama en meer. En ik ben voorzichtig weer een beetje aan het content maken voor YouTube en ben dus af en toe weer een keer online. Ik ben een aantal weken geleden, ik weet even niet precies hoeveel, voor het eerst weer teruggekomen met een Action Shop lag. En dat vond ik zo leuk en ik had nog wat andere dingen nodig een paar weken later, want inmiddels is het een paar weken later. En toen dacht ik, wow, ik neem gewoon opnieuw een Action Shop vlog op. Hij werd zo leuk ontvangen weer en ik vond het gewoon heel leuk om te maken. Dus vandaag ben ik er opnieuw. En laat ik je weer zien wat ik heb gekocht. Ik zal de producten allemaal even hieronder in de beschrijving zetten. Met daarbij ook de prijzen, zodat ik die niet hoef te noemen en deze video niet lang wordt. Mag je nog wel willen horen hoe het met me gaat en een beetje ideetjes voor de vakantie willen uitwisselen. Wij gaan naar Portugal dit jaar en ik vraag nog om wat tips. Mag je het leuk vinden om wat omgeving Lissabon tips met me te delen? Zorg dan even dat je ook die andere video kijkt. Dan kun je daar de reactie op achterlaten voor wat betreft Lissabon. We gaan lekker beginnen. Ik heb meerdere tassen. Ik heb mijn HEMA tasje weer. En ik heb hieronder nog een tasje op de grond staan. Dus ik ga er gewoon even random doorheen. En je laat zien wat ik allemaal gekocht heb. Om te beginnen met cadeaupapier. Het was namelijk laatst met vaderdag en nog een verjaardagscadeautje wat ik in moest pakken. Kwam ik erachter dat ik helemaal geen cadeaupapier meer had. En ik vind het wel handig om wat papier te hebben voor kinderen. Dus ik heb nog wat meer. Maar ook papier wat je zowel voor kinderen als voor volwassenen, als voor mannen als voor vrouwen kunt gebruiken. Dus ik heb deze schattige roze vlaggetjes gekozen. Voor meisjes met name. En dan deze voor de mannen of de jongens. Dus van dat holografische, dat een beetje gladde papier. Dat vouwt wat lastig, zeg maar, met het inpakken. Maar ik vind het wel heel leuk staan. Dus die heb ik meegenomen. En dan heb ik nog wat meer gewoon echt papier. Oh, dat is trouwens dit niet. Even kijken. Ja, nee, dit is ook van datzelfde... Wat ik net liet zien, dit is een beetje hetzelfde. Dit is ook wel leuk met feestmutsjes. Deze vond ik voor zowel jongens als meisjes wel leuk en ook wel voor volwassenen kunnen. Die zijn allemaal 2 meter bij 70 centimeter, dus hetzelfde als die andere. En dit is meer van echt van papier. En dit zijn dus ook ballonnen. En die vond ik ook wel leuk. Deze zijn 3 meter bij 70 centimeter ook. Dus hebben we er voldoende papier. Alleen toen was ik thuis, want ik heb dit dus gisteren gekocht. En toen dacht ik, ja, ik had ook even van dat folie moeten kopen. Want die gebruik ik nu ook veel voor mijn cadeauverpakkingen die ik inpak voor mijn zachte hydrofiele doeken. Mag je me niet volgen nog op mijn andere account. Ik maak dus hydrofiele doeken, helemaal op maat. Voor jou persoonlijk als een setje. Is heel leuk om te geven als iemand aankondigt dat ze zwanger is. Als ze bevallen is natuurlijk. Als kraamcadeau, zeg maar. Maar goed, ook heel leuk voor jezelf. Mag je een baby of een kindje hebben. Maak ik echt van die grote XL doeken. Tot washandjes. Kleine doekjes. Ik maak echt van alles. Dus mocht je het leuk vinden om daar eens te kijken, zorg even dat je mijn Instagram bekijkt. Maar daarvoor gebruik ik dus ook vaak van dat folie om het in te pakken. Want dat geeft natuurlijk wel net zo leuk als het ingepakt is. En als het in folie zit, kun je gelijk zien wat het is. Dus vind ik zelf heel erg leuk. Dus dan weet je dat maar weer. Maar dat moet ik dus nog even kopen. Dat doe ik even een andere keer weer. Nou, dan heb ik een voetballetje gekocht voor Max. Een kleintje, zoals je kunt zien. We hebben namelijk een paar weken geleden op de hond gepast van mijn zus. En die hond die had een bal gevonden. En ik had die bal nog in een bak zitten met speelgoed van de kinderen. En de hond is gek op ballen en die had de bal gevonden. En die had hem kapot gebeten voordat ik door had dat hij die bal had. Max verdrietig. En toen zei ik, weet je wat, fans, je krijgt gewoon een nieuwe bal van mij. Dus deze kost 4 euro bij Action. En die neemt ook wel makkelijk mee. Als we een keer naar het bos gaan of zo, dan stop ik deze gewoon bij in de tas. Want een grote voetbal, ja, die past natuurlijk niet makkelijk in een tas. En dan kunnen we hem meenemen. Maar voor in de tuin is die ook leuk. En de kinderen kunnen er ook makkelijk mee gooien, omdat die natuurlijk wat kleiner is. Dus prima balletje. Alleen dus niet heel erg hondproef. Nou, even kijken. En dan heb ik echt vet random, zoals ik al zei, bakpapier. Dit zijn van die vellen. Die vind ik echt heel handig. En die gebruik ik voor in de oven. Dan heb ik van deze wespenvangers weer gekocht. Deze had ik vorig jaar ook bij Action gehaald. Dit vind ik echt ideaal. Die hang je op met een... ik heb er nog een. Met een koordje. En daar doe je de siroop in. Gaan de wespen in en ze komen er niet meer uit.
Deze heb ik meegenomen vorig jaar naar Luxemburg. Daar hebben we heel veel last gehad van wespen. En ik heb hem daar opgehangen. En zeer waarschijnlijk per ongeluk daar gelaten. Want ik kan hem nergens meer vinden. Dus ik heb er nu 2 gekocht voor bij ons in de tuin. En nog eentje extra voor als we naar Portugal gaan. Deze kost volgens mij 1 euro per stuk. Dus het is echt geen investering. En ik vind dit echt veel fijner werken dan zo'n gemaakte wespenvanger. Want dat deden we eerder ook wel eens van een cola of een andere soort petfles. Dat je dan de bovenkant het tuutje zeg maar eraf snijdt en dan op de kop zet. Maar daar komt, omdat de opening van zo'n cola fles of een andere fles toch best wel groot is, heb je soms toch kans dat ze er wel weer uitvliegen. En dat is bij deze eigenlijk niet het geval. Dus om het maar in huis te hebben. En dus nog één. Dus die gaat mee naar Portugal. Dat weegt niks, dus ik dacht dat nemen we mooi mee daar naartoe. Even kijken. Dan heb ik... Oh, er zit nog van alles in natuurlijk. Gewoon, gaan we gewoon random verder. Pleisters heb ik gekocht. Deze pleisters leken mij wel handig. Want de kinderen hebben nog wel regelmatig iets aan de vinger. En dan heb ik van die kleine pleistertjes altijd het eerste op. Als je gewoon zo'n setje koopt met van die normale pleisters en die kleintjes. Dus toen dacht ik, dan haal ik nog even deze. Dus die leg ik even in de keukenlaar neer zometeen. Dan heb ik dit gekocht. Dit zijn van die inlegzolen voor in schoenen. En deze zijn wasbaar en op maat te knippen. Van maat 24 tot en met 46. Dus dat leek me wel handig om in huis te hebben. Want ik heb zelf... Vaak Adidasjes, vind ik hele fijne schoenen. Maar die heb ik voor de kinderen ook. Alleen de kinderen hebben witte schoenen natuurlijk nog wel een keertje vies. Dus dan ga ik ze in de wasmachine gooien. Alleen ik heb gemerkt dat dan af en toe die bovenste laag, zeg maar deze waar je op loopt. Die laat vaak los van die Adidas schoentjes als je ze vaker wast. Van de zolen dus. Dus daar had ik nu ook weer met een paar. En nou heb ik besloten om maar gewoon even opnieuw er wat te knippen. Dus die heb ik voor de kinderen nu gekocht. En dat zijn eigenlijk van schoenen van Max. Die heeft Max dus al aangehad en die zijn hem nu te klein. Van deze Adidas Superstars. En deze vind ik ook eigenlijk wel kunnen voor een meisje. Maar die zooltjes zijn dus gewoon niet helemaal goed meer. En dan vind ik het ook eigenlijk wel net zo fris om het dat dus te wassen. En toen ging het dus niet helemaal goed. Dus daarvoor heb ik nieuwe gekocht. Dan heb ik nog handschoenen voor in de tuin gekocht. Ik vind het zelf wel fijn om handschoenen te dragen als ik in de tuin werk. Dus die heb ik weer gehaald. Ik had nog 1 paar die goed waren. Nu hebben we er dus nog 1 paar bij. Voor als Michael dat ook een keer tegelijk aan wil met mij. Want wij hebben wel ongeveer even grote handen. En toen zag ik deze tandpasta. En denk ik, oh dat kan ik ook wel een keer proberen. Ik had nog 2 tandpasta's laten staan. Maar deze ken ik nog niet. Max White van Colgate. Die... De verpakking zag er ook wel leuk uit, dus ik dacht die probeer ik een keer. Laat ik wel een keer een opgemaakt video weten wat ik daarvan vond. Dan heb ik iets waarvan ik denk dat het af en toe poortjes krijgt of zo. Ik weet niet hoe dat kan, misschien dat het wel herkenbaar is voor andere moeders met meisjes. Die knipjes, ze zijn vaak weg. Ze liggen overal en dan stop ik ze vaak wel weer terug in een mandje. Ik heb zo'n mandje in de keuken waar ze haar spulletjes allemaal in liggen. Maar op een of andere manier zijn we er ook regelmatig wat kwijt. Dus ik zag deze zwarte haarklipjes voor 1 euro liggen. Ik denk, die neem ik vast even weer mee. Want die komen eigenlijk altijd wel goed van pas. Dus die heb ik gekocht voor Sa. En dan heb ik dit gekocht. Plantenspuiten. Zijn voor de kinderen. Want ik heb in de vorige Action Shop nog laten zien. Ik had van die watershooters gekocht. Van die grote foambuizen. En die zag ik overigens nu ook al niet meer liggen. Dus waarschijnlijk zijn ze al uitverkocht. Ik was overigens wel bij een wat kleinere Action deze keer. Maar goed, maakt niet uit. In ieder geval, die watershooters waren binnen no time kapot. Dat is echt niet normaal. Dat gaat zo snel kapot. En of die buis die breekt, zeg maar, waarmee je spuit. Die binnenkant van die buis, zeg maar. Of gewoon de mechaniek. Want ik heb met eentje letterlijk 2 keer gespoten en toen was die gewoon kapot. Ik denk dat ik dan te hard gedrukt heb, dat er te veel druk in die buis is gekomen. Ik weet het niet. Maar ik had echt zoiets van, nou, dit doe ik niet weer. En toen heb ik met Sa laatst de ramen gelapt. En ik had dus zo'nzelfde waterplantspuit voor Sa ooit gekocht. Om te helpen met het ramen lappen. Dan doe ik hier namelijk water in voor haar en dan kan zij ook spuiten. Want ik gebruik vaak ook een beetje glassex met het schoonmaken van de ramen. En ik wil niet hebben dat zij met die glassex... spuit, leerspuit.
Dus had ik haar water gedaan. En toen zei Max, oh, maar dat zijn coole waterspoten. Die hebben we bij de BSO ook. En mama, mag ik die plantenspuit gebruiken als waterpistool? Toen dacht ik, ja, dat vind ik echt niet zo handig. Want dat is ook gewoon mijn plantenspuit. Dus ik dacht, als ik dan gewoon twee nieuwe koop. Een roze en een blauwe. Dan kunnen ze daarmee spelen. Dus die gaan we gebruiken als waterpistool. En nou ja, ik hoop dat ze daar veel plezier van gaan hebben. Volgens mij waren deze 80 cent per stuk. Dus nou ja, de investering is er zo uit, denk ik. Dus die mogen ze dit weekend mooi gaan gebruiken. Gaan we dat eens proberen. Dan zei ik net al over die haarklipjes. Datzelfde gebeurt bij ons ook met haarelastiekjes. Die verdwijnen ook. Ik heb het idee dat die ook af en toe mee in de was gaan. Of dat ze die gewoon verliest. Ik heb geen idee. Maar daar heb ik er dus ook even een heel aantal nieuw van gekocht. En ik vind zwart eigenlijk altijd wel fijn. En dit formaat bevalt mij ook wel heel erg goed. Want die kan drie keer om z'n haar heen nu nog. En dan zit het gewoon lekker goed strak vast. Dus ook 1 euro uit mijn hoofd. Dan heb ik nog sokken gekocht voor Michael. Deze. Van bamboe staat erop. En dat zijn verschillende motiefjes. Die leken me wel handig. Hij heeft wel vaker van die... blauwe sokken op het moment. En een aantal waren niet helemaal goed meer. Dus ik dacht, hey, dit kan ik wel meenemen. Ik weet alleen niet of dit fijne sokken zijn. Maar ik hou wel vaker de sokken van Michael Mister bij de HEMA. En ik heb nog nooit feedback gehad dat het niet goed was. Dus ga even kijken of deze dan ook prima zijn. Maar dat mag hij lekker gaan proberen. Dan heb ik nog weer wat meer marshmallows gekocht. Want ik heb ze nog niet allemaal op. Ik heb het geprobeerd. Alleen ik ben het dus helemaal vergeten te filmen. Want dan werd het nog gezegd. Laat ook vooral even zien hoe dat dan gaat met die marshmallows. Mocht ik eraan denken de volgende keer. Dan maak ik er even een foto van. Of even een filmpje. Maar dan moeten we even zien. Ik heb in ieder geval ook weer bakjes gekocht. Wat kleinere. En dezelfde maat als die ik in de vorige Action Shop vlog liet zien. En dit wil ik ook heb ik gekocht nu voor de barbecue die wij binnenkort met onze straat hebben. Dan heb ik voor onze dochter deze zonnebril gekocht. Ze heeft volgens mij dezezelfde zonnebril nu in het wat felle roze. Maar die zonnebril is om de havenklap kwijt. En ik dacht, dan haal ik er gewoon nog één. Zeker voor de vakantie is dat wel handig om er dan twee te hebben. Als het lukt neem ik ze ook allebei mee. En als de ene echt al kwijt is voor de vakantie, dan heb ik in ieder geval deze nog. Dus deze ga ik echt apart leggen en die mag ze pas dan gebruiken. Zelf draag ik op het moment veel een zonnebril, maar dan een zonnebril op sterkte. En vaak als zij dan ziet dat ik een zonnebril op heb, dan wil zij dat ook graag. Dus dan vind ik het wel handig om er eentje extra te hebben. En Max die wil eigenlijk nooit een zonnebril op, dus die heb ik er niet nog in gekocht. Dan zag ik bij de reisspullen deze liggen. Een cijferslot voor aan de koffer. Wij hebben van die, hoe heet die dingen? Duffelbags heet die geloof ik. En daar heb ik een paar hangslotjes bij. Maar ik heb er niet genoeg. Want dit jaar gaan wij vliegen. Nou, wat gat is. Maar hebben we voor ook de kinderen allemaal bagage mee geboekt. Of tenminste, dat heeft mijn vader gedaan. Dus we kunnen meer koffers meenemen. Op zich fijn. Maar dan moet je natuurlijk dat ook dicht kunnen maken. Want ik ga niet een duffelbag of een gewoon zo'n ritskoffer, zeg maar, niet op slot meenemen natuurlijk. Dus ja, daarvoor heb ik deze gekocht. En ja, ik hoop dat het handig is. We gaan het zien. Die? Dan voor ons konijntje. Want die leeft nog. Geen idee hoe lang nog. Want we hebben een hoogbejaard konijn. Maar die wil ook even verwennen met deze stakjes. Die vindt hij wel heel erg lekker. Dus die krijgt hij binnenkort weer. Het konijn is echt al 10. En ik moet zeggen, een paar weken terug dacht ik, oh, dit gaat helemaal mis. Die is binnenkort is die overleden. Maar inmiddels hupt hij weer rond en eet hij weer beter. En gaat het weer wat lekkerder. En je ziet er verder niks aan. Dus het is gewoon ouderdom. Ik heb niet het idee dat hij echt ziek is. Maar af en toe heeft hij echt zo'n periode dat hij heel slecht eet. En heel duf is en maar een beetje erbij ligt. En nu is hij weer wat meer alert. Dus we gaan het meemaken. Maar vast lang leeft krijgt hij af en toe ook wat lekkers. Zo, dan heb ik nu nog drie items. Eén daarvan is het grasrenovatie setje wat ik heb gekocht. Deze heb ik gekocht omdat we dus laatst op de hond van mijn zus hebben gepast. En die hond heeft, omdat het mooi weer was, ook lekker buiten mogen lopen. Maar die denkt buiten, oh, dan kan ik lekker op het gras plassen. Want dat doet hij natuurlijk ook als je gaat wandelen. Dus we hebben een paar mooie plekjes in het gras, mat. En nou, daar dacht ik, dan kunnen we dit wel even op doen. Kijken of dat gaat helpen voor de kale plekjes. Dus dat gaan we binnenkort eens even proberen.
Dan nog voor de kinderen heb ik deze gekocht. Van die bubbel, hoe noem je dat? Bellenblaaspul. Hoe noem je dit? Bellenblaaszeepsap? Geen idee. Bubbels staat erop. In ieder geval om de bellenblazen weer te kunnen aanvullen. Want er gaat nog wel eens in om. En ze gebruiken dat op het moment ook best wel veel. Dus ik dacht, daar haal ik even weer wat nieuws bij. Ik weet overigens niet of dit echt goed bellenblaaspul is. Of je daar echt mooie bellen van krijgt. Deze heb ik nog niet eerder gehaald. Maar dat gaan we meemaken. En dan last but not least. En definitely the most expensive van deze shoplog. Deze Ariel wasmiddel. Ja, dit vind ik heel fijn wasmiddel. Ik kreeg voor mijn stop, zeg maar, op een gegeven moment een reactie een keer van iemand. Toen had ik van die pads weer gekocht. Die tabs bedoel ik eigenlijk. Die zitten in zo'n bakje met zo'n klik deksel erop. Die had ik gehaald. En toen zei ze, goh, maar waarom gebruik je eigenlijk die en niet het vloeibaar wasmiddel van Ariel? Want dat ruikt om en nabij hetzelfde. En het is een stuk goedkoper dan die tabs. En ik zei, ja, ik vind die tabs eigenlijk ook wel handig. En heel eerlijk wist ik eigenlijk niet dat ongeveer dezelfde geur gewoon bestaat als vloeibaar wasmiddel. Nou, daar ben ik dankzij die reactie en ik weet niet meer van wie die kwam, maar dankjewel voor die reactie. Want ik lees dus echt alle reacties en ik vind het zo leuk om dat soort dingetjes ook van kijkers te horen. Maar onder andere daarom ben ik dus gaan zoeken. En toen kwam ik later bij een wat grotere Action bij ons in de buurt. Dus deze voor het eerst tegen. Clean and Fresh Air. En dat is inderdaad dezelfde geur als die in die tab zaten die ik altijd kocht. Dus ja, dit bevalt eigenlijk wel goed. En dit is dus nu de tweede pak die ik daarvan koop. Fles, dus geen pak, hè. Maar ja, dit bevalt heel goed. Dus die ga ik vaker gebruiken. En nou ja, die had ik dus nu weer nodig. Want hij is inmiddels bijna leeg. En ik vond het wel handig dat je hier ook gewoon goed kunt zien. Als die bijna leeg is, dan kun je dat aan de fles ook zien. Uiteraard voel je het ook wel. Maar je kunt het ook zien hoe vol die nog is. Dus dat is wel handig. Dus daar ben ik heel blij mee. En nou ja, die gaat weer lekker bij mijn wasmachine. Goed, en dat was hem dan. Ik hoop dat je het weer leuk vond om te zien wat ik allemaal bij de Action heb gekocht. Ik vond het in ieder geval leuk om het je weer te laten zien. En ik wil je graag heel hartelijk danken voor het kijken. Mocht je een tip hebben aangaande een van de producten of iets heel anders met me willen delen, heel graag hieronder in de reacties. Zoals ik net al zei, ik lees alles en reageer ook bijna altijd. Ik vind het heel leuk om op die manier verder te kletsen. Dankjewel voor het kijken. En ja, heel graag tot de volgende. En ik heb geen idee wanneer dat is. Maar je ziet me vanzelf een keer voorbij komen. Mocht je niks willen missen, zet even het belletje aan. En zorg uiteraard dat je je abonneert. Dan als je het belletje aan hebt staan, krijg je ook een notificatie. Zodra ik weer een video heb geüpload. Dankjewel voor het kijken. En tot de volgende keer. Hoi hoi!